maar liefst 160 hectare aan druiven omringen het kasteel van Prangin-le-Vieux. De bodem bevat veel basalt en grind, wat veel vocht vasthoudt en het zonlicht weerkaatst. In de nabijheid vinden we veel tijm, rozemarijn en lavendelvelden. En deze geuren waaien over de wijnvelden en geven de druiven iets van deze aroma's mee. De kleur is donkerrood met lichte paarse en oranjeachtige invloeden. De geur staat bol van kersen, zwarte bessen en kruiden. In de fruitige smaak herkennen we kersen, groene paprika en een licht intense kruidigheid. De aftronk is kruidig, intens en vrij lang. Deze variant van Prangin-le-Vieux staat prima naast een gerecht met biefstuk, lamsbout of stevige pasta. En kan ook prima ter begeleiding van een pittige stoofschotel. Cheers!